wij praten is los, trein is iepen, muziek is on, wie zult jaren wat de meesten ervan vinden. Hey, waar is hier al je? Mijn vriendengroep. Met ja, onze hele vriendengroep eigenlijk. Ja. Okay, waar kom je uit de buurt? Van Ameland komen we allemaal. Maar de boot, Joet? Ja, om 1 uur boot. En we slapen in Leeuwarden vannacht, dus dat wordt wat. Het blijft een mooi feestje. Ja, wat vind je er zo mooi aan? Ja, Nederlandstalige muziek. Hallo, hoeveel munten heb je al verkocht? Nou, wel best wel wat. En wat is best wel wat? Nou, een paar honderd. Vind ik zelf niet erg leuk altijd. En je meid zit dan lekker let, in de zin van dat je hem altijd wat tot het einde trok? Ja, tuurlijk. Wel even tot het einde erop lopen. Dan gaan ze wel alle gezelligheid mee dan. Vind ik. Heb ik nog favoriete artiesten die jong komen? Ja, de doelen is natuurlijk, hè. Dat is leuk. Ja, erg leuk.